arti man, luku man, arti vrouw, luku vrouw. En Yusuf Sarana Seipsa deni foroisi gadri, i achtertuin, we zijn in café servi, we spelen. Sarana Seipsa barjodi. Ja, we barjodi, Noord go met Zuid, Oost go met West. Alas mij na bronchi jarif ma maser na we baru odi emis danga bra rodja. Ja, maar Gambo, volgens mij begin dat altijd op taxman odi we. Tak ala des sernamang sa di na buitenland. Atrasi we barde wa odi. En we accident voor harde banji na de sturu. Fuko arki de toru want tide wo tak tori Masar Gambo. Tori def tak tidera. Iya san def taki omdat loko na so echa so. Dat zijn de. En so lazy isa fasos my feti. Below the belt. Ja. De man nakia ondro. Isa bilek fa de man be ab mooi wefi beleid. Ja. Dan isa mooi wefi da tere fa fisi nyantok na een fisi. Ja, ja. En na precies so de man work out to below the belt. Ja, ja. De man no wani, you sabi a realiteit en you geschiedenis. Dat is. We noya so. Dan wo kara san neneng. Dus de man taki isap te skote teki toch. De man pak jij kraag. Als de bijis maar bij taki skote pakken en kraag. Ja. Zo dus dat we pak en die penen kraag. Want dat zijn moest taki. Ja. Want dat de alles is along toe. De man gwa binnenland, jimatori. Ja, de man gwa binnenland go leg de man dat uit toch? Afvolk uit. Eerder go leg afvolk uit. Vader bij ook zo geweldig. De man weet een sociaal akkoord aan. Sociaal akkoord. De man sluit aan een volk. Masar Gambo. Jereja. Ai. Desma di sabi, dube temere na passi. Sabi taki, a sociaal akkoord. Ano be de wan, ano dat, ana akkoord dati. No. Abe de wan di cholo tapolo akkoord. Ja, ja. Ja, ja. Isabi toch een pakket akkoord. Dat abe de. Een leenakkoord. Ja. Isabi toch. En abe de, wan a economie tenminste, bij de doef masarami sichikaba, nanga doefu in zeven Abdul. Er komt geen devaluatie, maar economo. Ja. Zo. Dus dat bij dat sociaal akkoord. Ja, een sociaal akkoord, maar man vergeet die takasani. Tak de mo set een akkoord die den schreef om takasani. Ja. Ala den to dat is sare man do, de man set die den schreef. De man set een akkoord die den schreef. Friends and family. Die den schreef. Juist. Afvolg no beshi noti. Afvolg de man be hoor stoet om dat sang. De man be naar een reserve. Nee, ja. De man teka reserve. Die bij de centrale bank. Ja. De man bij de uitgeleend. No als man bij een lende moro. Die na de a regering DC. Dis don't know. Ja. Moest go takanga bilaterale partners. So China, Mekarko China, India, de Exim Bank. Ja. Je sabi toch, no a regering die spy bijna alla binnenlandse pay man. Ja. Sa de man be meki. Sa de man meki. Ja. A regering DC, dis don't know, Santoki Brunswijk. Ja. Pai a laatste rente na centrale bank volgens a afspraak die bij meki. Je sabi toch. Ja, ja. Na seinyang troa gron liba baka. Je sabi toch. En nu schreef a regering de bezig. Ja. Na OW schreef hij. Ja. Openbare werken. Ja. Voor hem een puinhoop op. Nou, puinhoop toch? Ja, nou een puinhoop. Is dat toch? Ja. Want je ziet dat je de vriend, de Mati onderling. Ja. De scooter, want is dat India. Bejissen een machine toch? Ja, machine nga auto. Auto, trek, ja. sanso. Tractoria. Trap machine, is dat toch? Maar suma wakti. Point of correction, kom eens dan boom. Suma chis desani. Desani, if India die a staat, a kondre. Na va kondre. Na va kondre voor Uroko, voor al den gotro op aan het dat. Dus dat want taki donobo abi, te bija lembo fa donobo abi. Overstromen naar de zand. Dan kring want de machine komt. Mooi zo. De machine komt en we zien ook toe dat meneer Noor Mohamed, ja. minister, ja. de bezig nu takeren no. Alle ding voertuigen, de machine die zie. Ja. If je nap kag het juiste papieren, als hij nog zit juist, hem leveren in. Ja, want je want to autoseer to onderhandse gunning of af de mijn kaart is corruptie. Last moment. Dus last moment. De man go zeer de tori. Ja. En de man je hebt de serefi. Ja. Dus
Alla de san dat kon baka. Maar je snapt dat hij een parlementariër kies van wat je toetak al leveren toch? Ja. Snap je toch? Ja, mi sabi. Misser. Messer lever. leveren ook toetak. Ja, Na les minute toch? Ja, Isabi. ama be ware tof. Ja toch, dus je ziet alle deze aan familie, maar je ziet nou dat alle de graafmachine, je ziet in beeld, de man komt dus nu pas, dat wij tak toch aan regering die zeggen ook straf comitatori. Straf. Yere jamio teji wansani. De man taki isabi wan sterilon be de to. Sekere patu nanga dia. Ja. Isabi to. Ja. Da sekere patu tegi dia ikalong. Yelo esi. Maar me waka safri. Ja. En alla san da pasi meshi. Ja. Dus masara ria tak me waka safri en mino wa misi. Nee, tuurlijk, want amanta keren no. Amanji de man een kans dat keren no. De man die sabi. Tak de man op pai die netori. Ja. Asano zit volgens procedure. En ook volgens procedure. Juist. Je mag leveren in. Ja. En de man die nog levert in, die denkt de man, want je ziet alles aan niet toch? Ja. Het ministerie is zomaar pai. Ja. Harde hand ego tek dem. Dan, dat was een school toen nou. Foucault teki, maar je ziet maar zeggen met teki. Saf die zijn kon. Nee, de man die adjeseri adje tu se castoroli. Ja, je moet zo. Omdat, if je nou tjare komt. Ja. Als school toe kon tekato. En hier maar zeggen, samen vind erg. Je hebt vooral de graafmachine, de biermachine. Ja. Dan, als er van staat. Deze bepaalde ding van orgadape. Ja. Dan moet je make money toe. Want dan moet je juren, jongen, traman. Ama jure ji wan tera Ja, man toch. ta man serf no sap charen. Niet toch? Dus je die traman go binnenland traman go zo. Meneer de mij roko sensi. En de unu lixer naman. Alleen kon agotro. Nee maar me, na dat na sociaal akkoord. Pitje me. Want if dat na sociaal akkoord. Dan dus op sana echte sociaal akkoord jara. Want dat nog aan de sociaal toch. No Echt top. niet. Dat is furu. Fufuru. Fufuru, diftig. Hora volk voor de gek. Ja, bediriji. Ja toch? Hora volk voor de Laster. gek. Kan? Ja toch? Want dat je go nou, bij de sociaal zwakkere de, dat je go legde uit, dat je ja, a regering disi, neervoer a sociaal akkoord die charco. We jere jaso, archi maluku manana sasa bayo, de karma mineng. Ja. Ja, want in 2010, tanga 2010, Ja. dat sernang, Ja. bij de wan middenklasse inkomen. Ja. Sawan takasan dat die tegen nana met nana Ja, verstand. no, if de man takasanati, dat jouw middenklasse kondre. Ja, Dat betekent inkomen. Dus alles- de alles- gemiddelde burger. Alles aan die aanwezig. Dat betekent in Afgolin moro. Nee. Een volk kan take een lening 7% voor bouwen of zo. Juist. Dus Ik alles kan bij wat auto 7%. aan het ding. Ik kan bij grond Ja, ja. 7%. Ja, ja. Je verstand. Dat want ik ibe verdien redelijk. Redelijk, ja. Isabi ibe ka seti gezin. Ibe ka mekwan bereken. Ja. Mama beka kan een huishoudboekje vrij. Eind van moen gewoon je loon met vrij. Vrije lomsa. Ja. Plus Vrij. was aan de Libi. Altijd. Ja. Een reserve toch. Ja, ik kan sparen. Ik kan sparen. Dus dat Voegangen vakantie. Dat voor 2010. Ja. Ja. En dat ibe apma die be sapchara sani. Natuurlijk. Dus de is a contradictie, Ja. want mi loopt contra toch? Ja. Een soort contra. De be ab elfene dape. Dat suma be de na terasi ibaka. De be ab door de bank koteki toch? Ja, ja. Dus elfene be de Ja. door de bank De bank koteki. koteki. Je jera ne serve taken. Ja. Door de bank. Ja. Dus odi was skoro je vrouw of een meester tegen taki. You ede je doet door de bank. Dat wordt taki broeia. Was aan broer, was aan de boom. Was aan ne klok. Nee, was aan ne klok. Isabi, debe abi, taki centrale bank masar tel ting bende. Ja. Isabi toch? Ja, Debe abi, minister. Hildeberg bij Ja. de financiën. Ja. Dus debe ab een prudent beleid. Ja, Je zeker verstand. weten. Maar 2010, die asociaal akkoord, kokare zo. Ja. Dat sociaal akkoord take over. Ja. We gaan met 2015, voor 2015 gaan met 2020. Ja. De man bij de staat voor haar beleid dat hij. Nee. Dus voor Gossodoro. Maar jij hebt nog Dat maar ook. Ja, dat is aan. Dus Assan bij begin 2010 Ja. tot 2015 eerst, toch? Ja. Dat is de eerste periode. Eerste tranche. Juist. Dan, alvast wat de man met jou schreef, Ja. dan de man berekent dat hier nou, we horen volk voor de gek, omdat money, beleid, Money bij de man komt met money. money. Ja. Dus dat de man bij doet bepaalde tori. Want de populistisch project. Ja, toch? Voor Brenny ai. Juist, maar dit schreef no doen niks. Nee, want je redt ja zo. Isabator heeft keizer Nero. Ja. Ja. De Romeinen. Ja, ja. Dat de raadsman van Matthäa Mataka volk ook in opstand. Oké.
Dan Nero taki, geef ze brood en spelen, dan komen ze tot rust. Ja, dat is Dat de man doet. Dat is Sarah. Nou, dat is sa. Dat is sa. Maar je bent niet vooruit gegaan. Nee, dat is dat ook. De man doet dat die panjasani, isabla die de man bij dansie, pokerplay. Ja, de man nak ja hype. Isa weet dat Dat de man barfa de mek project. Ja. Die portisma. Ja. Op bakafeng. Ja, bif gogo pai famaneng. Punai. Ja. O me euro. Ja, ja. Ala de tora Ta langa op bakafeng na omroni de go. Tak omroni bemedel jideng. Ja. Ide katori. Ja, na, Aso tora di. social contract tang. Ja, no. Sasande. Maar baga dat die mozer gaan. Maar nee, want ik begrijp dat in 2 jaar ten de mas katera moniara. Want Want tante Jenny, betaki, Mhm. de no manya stabiliteit. Ja. Dan naken boroko. I versta Ja, boroko ja. stabiliteit. Ja. I sabi toch dat de bijileni. Ja, maar jij nog maar zeggen gaan, hoor punt dat die. Voor wij tak zo, dat je ziet bepaalde man, Ja. de aluka programma, Ja, de man tak jong, maar de toe ook heel dat pe. ja, De mij goed terug baka. Geschiedenis, want de man voel aparte bedrog. Ja. No lo basa nati. nee, maar jere no. I moest tak je toch? Jere no. Takru kare cha takru Ja, pichi. toch. Want jere ja, suma bisi, suma dia deseti dati, fi sorgu fora volk ko bij elkaar. Dat je go pe poti suma de man die abe moro taranga in a binnenland. Ja. I sabi toch? Dat je go leg uit. Je go leg uit dat pe sociaal akkoord. We jere ja, if you want voeden desma op le koranti mira, i sap sa koranti mira. Na a draag Hij mira. draagt meer, ja. Zolang le ka bon a blad. En jij mijn poel. En jan ta bon bada de froisi. As so iwan kweti wan volk, ano kang. Nee, Nee. nee. Dus na takru kare cha takru pichi. Ja. Dus dan mi moest reageren. Omdat ano kang ipor akondrek ba. Luku de paimang. A regere di kost dono tek as nanga 4 miljard schuld. Ja, maar. Isap sa Ja. wan takasan dati. Ja, ja. Eh? Terwijl i chara kondre lek santoli atu futuburichi. Isap ino sap faburichi dat euroko. Ei drailon tutok. Ja. Dat a shitak is me luke de kapwan bong. Da boy meki bari ta fadon Dat to. is een euro. A je zei woroko. Oh, dus dat die. Ja, Dus na die de rabat hoor. populistisch project. Ja, ja. Je verstaan. Mhm. Maar sabep sa en na sandat de mo mek gebruik baka. Ja. A volk no best staat erbij stelt dat we komen niet vooruit. Dus van de hand naar de mond. Ja, ja. Maar dat dan na libi Nee, toch. nee. Iedereen wil vooruitkomen. Vooruitkomen nou, want dat je bij hem voeren. Nee. Vooruitkomen wil zeggen, je moet een appel voor de dors hebben. Ja. Je, dus kunnen sparen. Ja. Je moet kunnen bouwen. Ja. In mango baiwa waji. Je moet gemakkelijk aan werk komen. Ja. Dat na vooruitgang. Vooruitgang nou, want dat je hem go licht op. Im de corrupt. Im zeer pakket aan de zand. Dat is geen vooruitgang. Helemaal niet. Helemaal niet. Dat gaan we niet beraden. Dat we vooruit gaan, de moro. Ik bedoel, ja, no. If you go hustle, no, if you go hustle. Ja. You go hustle, if you don't have money, you buy one bread in yang. Ja. You go vooruit. Nee toch. In yang vade. Vadei yang. Vade in yang. Maar vooruit gaan ze even. In een boek, niet eens een stap je go vooruit. Me praxer wan tante af mi tok, abe scatter money tok. Te mi omu be jam money. Dat de nyame me kak batok. Ja. Dat de pje accetak mat. Mama, fawo du tamara. Jere God zal zorgen. Ja, no? Nou, beleid dat hij toch. Jere nog, Samin leren. Mimma tak God is altijd goed. God moet altijd. Ja. Daardoor je maar je doet je best. Alasan saya do na ga. If you want san tok, Ja. dat gado enak you ati. Ja. En gade sorgu tak ye feneng. Ja. Na yum sap tak gado jiem. Ja, sasande. Maar gado no saka kagro lek van mana betro. E kagrong. Isabi da ye waka pichi. Ja. Nee. Asan neurogos. Isabi tok en na geen welvaart bij dit tok. Ja, Dus ja. a jers ube libi tok want je nyang tok. Ja, tok. I anu e goai mofo. Facebook, je bent dansen, je bent Ye precies. scattering. Ja. Isabi tok. Scatter money disi dati ne praxer tamara. Dat teisi trawang e mek muiti. E abepchi aparafa e dors e nyang. Da jers ye wango teine broek saka. Want im sapsa abi. That's that. If isasma abu wansan da. Soy aye bija ye de. Ja. Ja. Mas ma doen best bij lasting. Zo, en na beleid dat die de man go verkondigen naar binnenland. Ja, man. Voor leerders, maar dus... Maar sa de man denkt de man binnenland. God forbid. Sa de man denkt. Jong kaba, jong. Dus nee, de man denkt dat de man naar dons maar toch. Dus a binnenland man de man gaat scoren.
Dat, adati. De negascoro. Aso de man sani want yere jaso. Mana semsan dat de man edu de man no abno want terasan moro. As pleit swam. Ja. Want de man halu an san an. Taki ja per jalo hoer nanga abop Ja. be de ook toe in een sociaal contract die de man bij me. We die de man shitaka sociaal contract ne worko. De man no dribi. De man dribi. De man dribi ja. De man dribi. De man kompasa ne worko. Dati. Je begrijpt. Sasa ne oroko. Isabi toch. Ja. Dus, ja, if you look alle de toerisme Gambo, we tak over 2010 kom in 2015, Ja. toch? Die de man tek abra. Ja. Dan zomaar bij de pres, daarbij. Voor NDP. NDP. Ai. Ano, masarawe bos bij daarbij. Wakti. Ama die gauw, die be gauw serie. Ja, toch? Want vroeg de man be scared toch dat de man be een serie staatsolie. Ja, dus dat jongen. Als een sociaal contract Dat dan. ben wel lekker, toch? Dus de man bij ons serasani. Op dat moment, dat de boven na sensi, Ja. dat dans bij dans godoro, toch? Ja, dat hype komt ook. Dan bagade, Ja. dat is op teki toch? Deklari. Afikot na pa mo fodoro. Ja. De je mek pesalang ay futa gorong. Sumayo opo fa gorong fenwa moni. Met tegen if you look at Masar Gambo, afaswari man be challenge revi, toch? Dus alle dit wat me luku, vandaag ibo shidaki no staatsolie etja fin aan sani konto valuta konto. Ja, Don toch? no babe mora toch? Nee. Want dat be serie toch? Abe serie. Ja toch, dat favodu. En Favodu. in begrijp toe tak de mij tak over sociaal akkoord. A regering disi. Dit is don no. No matjes dividend jara. Want die panteng. En dan dat hoe de bezig. Ja. Bilateraal voor seta sani. Ja. Dan de man dat die binnenland. Ja. De paimang. Ja. Voor zorgen dat die a konderkeitje dala uit de mijnbouw. ja. Alhoewel a minister voor financiën voor een prudent beleid. Ja. En na Sandis had de man met de gwa binnenland. Binnenland. Na Sandis had de man, Ja. die de man shi, en na president betak tak de scribbles te de man shi tak, want boen regering die mek moeite. Ja. Asan teranga inderdaad. Ja. Isabi. Dat usabi. Luku, fu prana bong, a teranga di cholo, in potmes, in onderhouding, isabi bemesten, zorgu tak ezek ne go di sanga dati. En wansan se zorgu, fa koranti mira no gonef gonyan de blad. No so de want via de blad hij Adam, toch? Dus ook dus dati de stay zorgen. En te de man shitaka bon e gro. Da ye zorgu tak koranti mira no mangonen, dat de man ate brong. Ja. Dat de man ate brong. De man heeft 4 boom. Dus dat je go per potisma, dus je teka lead voor de potisma. En make comedy, God forbid, is a man do asan dati. Met taki ereno, ano, atef mi grandpa. Ja. We speak of Sernang. Ja. We speak of Sernang, Masar Gambo. Ja. Alla de man dat gaskoro. Ja En de toch? man sa precies zeilig uit. Enige sang als ze naman na abi no abete, want luko ik ga binnenland en de man ze naman isabi tak unde sociaal taki. Ja, sociaal. Want normaal da binnenland pe go, betekent dat meneer nanga sot wagi kong. Ja. Nanga sot wagi kong, ik had de conflict go baka. Ja. Want toen arki. Ja. Pas wij potun jaso no. Ja. Mo gasbom diri. Ja. Dat diri. Gasoline. Karkom. Diri. Alasani. Maar door jubileet Mek desan kon diri. Bueno. Dat trafas no de wanda wakti. Dus in feite sang de man voor NDP a parse bedrog. Isabi toch de man voor lasterbedrog. Ja. De man wani taki a regering DC. Be mus go tapasere foot of den elen tu. Maar suma bole no. Minus suma bole no. Here no. If you look at Torma Gambo, a faso ufasi. Ufasi. Ja. Inu kan go no asi. Maar jereja. A president no chance santoki. En seref taki tok tak abif go yere sani pedema tak ma die konde ano bodirji yekof ko bodirji utok. Dati na eerste sang mo tegi tok want de man fu NDP be go dat peto IMF to. Iya tok. Serna liba yere wakti mi taksani. Serna liba bo dichi. Anga wa money wa lene terektok. Adichi. Noti. Saramaka do steek bio dichi. Adichi. No. Monumentale ko bo renover. Noti. Di bibe di money di si dat. Adu. Noti. Pa mongo. Ide masaka. Bueno.
Dat na sociaal contract. Ja, want if een vice-president takeren nog 500 miljoen om in de man komt bij aardappelen aan uien. Ja. Eh? Dus Den hier, basa ja, dati. dat is maar die wan archie NDP. Dan mi wan leg den dis uit. Dat ibeka baisani. Nou want to wenkri. Ja. Bij de sotak de malek chotelal bij kisa dala 57. Ja, ja. Want to handelaar bij kisa dala 57. Ja. Ja. Dat af hoor you shoot. Fi kan go bij bunkopu ondertussen de mij leide saka. Fa wakati der. Ja. En no de bere kadoro godo boroko sire panya. If ishi machine tapa jari o way. Ja. Dus de sane kadoro machine autobus. Ja, toch? Bueno. Je begrijpt dat je, apisen dat die de mij gebruikt de machine en doen het hoor. Alla de mij pot op je bijdragen toe, want een machine, is gratis toch? Ja toch. Ja, Dan mij pot on bijdrage de FN pakket, de FN 3 pakket, de zeer toe. Ja. De oorwang. Je breedte, Je breedte, ei go. Terwijl je neko vooruit. Nee. If je plan tak je pot wan kokoro. Nee, inderdaad. Afi na kwam tu plan a poti, i wakap sanga de pakket. Ja, ja. En dat aan no beleid. No. Nee, aan no helemaal boom. niet, helemaal niet. Dat is een euro zo. En daarom wil ik de regering sa de no masargambo. Daarom met tanta king, met alle de matip mi, met ageren no. De man be wasco a volk. Ja. Tak jere zou mij doen no. Naf eigenlijk trouwens santini ai aan de wana. No man no santi man. Zijn stong. Kai stong. Kai stong. De mij trouwens ai. Want alleen niet van de mij leni. Ja. Like, bepaalde de asambeleden voor NDP, betak nog een plafond, ik had jaren galo. Ja, Isabi toch? dat na econoom toch. EEC voor Abdul. Ibriura mij op alleen laat. Ja, maar luku no mas regambo. Afas van de man hoor afvallen voor de gek, toch? Toen. Je hier de maite. No man hier, in de Want de econoom lek van je karaman die si Anthony Karam. Isabi toch. Ja. En ook vereniging van economisten. Ja. Waar score aan regeren dat zij doen nog kan. Nee. Want in stimuleren binnenlandse economie, a economie en waka productie no de maar je len no mo. Je len if kata aan de macht. Ja. Alexon vakbondsleider toch. Goed te goed, amam sluit want ze ja of katan voorzitter van Als zo de maar sanyara, ano want er sani. Dus dat je breedte toch. Terwijl na broko je de bezig broka bedrijf. Want a directeur of de man die aba bedrijf, no wana bedrijf fado dat de man G, je verstaan. Maar no kan toch, no boon toch. Nee. Helemaal niet. Je God ziet, forbid. Mas Regambo, a regering die zie, Euroko, senatoren, usabi, nogmaals van mij, usabi, dat allemaal abeng. Tranga, dat usabi. Maar, a regering die zie, het hier nog, bakken een bepaalde periode, Ja. dan gaan we terug naar de tijd van Telting en al die mannen daar. Ja toch, Isabi want ik toch? begrijp dat no. A programma, dus de man voor VAP, NPS, ABOP, nanga PL. Herstelprogramma. Ja, nou tranga woroko de man daar. Ja. Dan mi wan actie de man van sociaal akkoord. Dat heeft de boman horen vol. Want in Berika Voor dat volsang. voor bij regeerdoro. Dat kan aan mij. Hier nog, als je nog accidents er is. Tegen me. Hier nog. De man botaki, man, dat volg ik klaar. Ja, Want a koers, 1 op 50. gwa lok toe, Ja. want no man nog alleen niet moro. In een exceseer moro. Maar de man bij vrede van 1 op 50 koers toch. Dat de man actie regeren die tactiek eerder. Ja, toch, dat is zogenaamd zo werken mee. Ja, zo nou werken meer? Nee. Nou, zo toe onder een beetje. Ja, toch, zeef jasani. Ja. Dus tegen mij lijkt dit aan het uit van hier, man. Dan politiek de mij pleeg aan volk. Ja toch. Isabi. Dus nou een beproefde methode. Ja. Dus de man maakt misbruik van pina. In plaats van voor de man kon ondersteunen, kon sorry dat je no zo waka kon ondersteunen. Want was er na man? Ja. Wis fight draaien. Ik denk if zonvloed kon ja, mi wan actie de man dat die. If zonvloed kon ja, if dan na de sma, wan deel van volk o dede dan wan deel o tang. Wat er sabi sma no? Nou, sabi. Oh. Allemaal klaar. Fire sabi sma no? Mino denk je. Oké dan. Mino denk je, ja. Dus dan, sami wan teyon. Archi maluku manana sasa bayo koromo sabuan sani. Uno mek no man construi santi nanga kaistong inu ai. No man ko ju siksif neji. Je verstaan toch? Want thema te korju ane lafu.
Damai dule kay sari. Tama waka guamata ka emitiseng. No, wa yura dando loisi. Sorgu fi serefi. En avon fat feka sorgu fi serefi. Fusmano kan kong G6 neji. Trusiani na grong. Pranwa sani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Wins na wan broko bren ifeni. Wins na wan autobanti. Je pranwa sani. De het nape kwan jaja sarna umale kwan jaja sarna mang. Meine de slaaf di no mang. Met aku grantani en meaning na masara dignity gambo. Ja, masara gambo dan volgens mij tapu. Maar aksa volk hoor rekenen en COVID. Want ik begrijp nu a Delta variant e kon serna ook toe. Dus hoor rekenen aan sanati. Je mondkap im op altijd. Afstand im hori. Ding dat je no kan siki wan trauma en wan trauma no kan siki ook toe. En same wan aksuno. Sernang naf unu no trove doti tap strati. Hoor you kondre kring. En dat kan nak tapi borsu altijd dat you na sernamang. En you e yep sernang regering voor a kondre kring. U ap machine no haal den gotor op. Dus in principe uno machine no batra moro ina gotro wanda na you troweng. Met aku grantangi te wantralis baga. Mi ook toe et aku grantani. Mano mek de kishu. Lek fade be chisi ba. Koni. Get up.